Hallo. Welkom bij een nieuwe vlog. Een bijzondere. Het is dan de afsluiting van ons Marokko-avontuur. Yes, de laatste beelden. Dus we gaan straks een leuke review doen. Maar eerst kunnen we even kijken naar onze laatste dagen. We stonden aan een heel mooi riviertje. Lekker rustig plekje. Naast een zipline parcours. En daar ga ik nog vanaf samen met Tom en Helen. Dat ga je allemaal zien. Yes. En dan zien we aan het eind weer. Veel plezier voor nu. Sold the house and we took the kids on the road where we found bliss. Collecting adventures. We'll take you with us to explore in the north surrounded by the fjords. Collecting adventures. Nou, goedemiddag. We hebben weer een hele mooie bergrit gehad. En kijk eens waar we nu staan. Dit is wel heel vet. Aan het water, lekker rustig. Het is warm. Dus, ze noemen het de camping, maar ik zou het geen camping willen noemen. Daarachter is een restaurant. Een flink afje. Ik zat ze even laten zien. Dat vond ik nog een beetje spannend, maar dat redden we eigenlijk wel vrij makkelijk uiteindelijk. En we gaan nu even genieten van onze laatste dagjes in Marokko. Lekker chillen. En over het water liep ook een zipline parcours. We zitten hier natuurlijk aan het meertje of aan het riviertje. En dan moet er een dam gebouwd worden. Iedereen is druk bezig. Ik ga het even laten zien. En ook Kim draagt haar steentje bij. Ik heb grote stenen moeten hebben, anders komt het allemaal weg. Iep, iep! Jullie heeft het warm, hè? Je moet een beetje afkoelen. Lekker in het koude water. En doet ze alsof ze het niet leuk vindt. En alsof ze kan zwemmen. Dat kan ze, hè? Dit mopshondje kan gewoon zwemmen. Er zitten mega veel kleine beestjes. Het hele plafond zit. Oh, het is echt verschrikkelijk. Oeh, nu valt ook niet tegen. Het is echt. Ik weet niet wat voor beestjes het zijn. Wat het beetje is of zo. Echt, ik ga het heel even kijken of ik het kan laten zien. Dit is dus efficiënter opruimen dan met het racket. Daar zijn we vorige keer achter gekomen. En als alle knutjes uit de camper zijn, is het tijd voor een kampvuur. Ga je doen, Kai? Kikkers vangen, we hebben er al één. Kikkers, nou ik ben benieuwd hoor. Wij hebben hier onze laatste echte dag in Marokko. Morgen rijden we weer terug richting de haven. En dan slapen we daar nog één nachtje om de boot zaterdagochtend heel vroeg te kunnen nemen. Maar voor nu vermaken de kinderen zich nog even heel prima hier. Er worden namelijk kikkers gevangen hier. Met schepnetten
En er wordt hier weer verder gebouwd aan de dam, die echt al heel ver is. Ik zal het even laten zien. Zo, als je dan zo naast een ziplijn geparkeerd staat, dan moet je dat eigenlijk wel even gaan doen. Ja. 12 euro'tjes. Ik denk dat je in Nederland het viervoudige ervan betaalt. De grote route, hè? De grote, lange route. Ik ben benieuwd. Zin in. Gaat erheen. Je kan een kleine tour doen en een grote. Wij doen natuurlijk de grote. Daar gaan we. En na de nodige instructies en een paar keer oefenen is het tijd om te gaan. Hier overheen? Ja. Nee! Je zit vast, hè? Oh, deze stond niet in het boekje. Oh. She's a bit scared of heights. Gewoon recht naar voren kijken, schat. Ah, goed gedaan, netjes. Gaat goed? Ja, ja. Mag ik je camper hebben? Ja, zeker. Oh, daar gaan we. Warm van de remmen. Zo, oh man. Helle die vloog hier bijna, dat was door die ballon heen. Ja, ik dacht ook, ik weet het niet. Die ging lekker hard. Hassa, high five, pikkenbaas. Lekker man. Lekker toch. Goedemorgen, nou dit is ons laatste ochtendje hier. Het is hier een feestje. Kim gaat zichzelf eventjes wassen in het riviertje. Dat is ultieme camperlijf natuurlijk. En hierachter is Tom de afwas aan het doen. En die maakt er een mooi spelletje van. Ik ga het laten zien. Daar wordt het afgewassen. Dit is een beetje de Burger Way. In het beekje. Dan wordt dit erin gegooid. Hier wordt het opgevangen door drie kinderen. En dan gaat het in de volgende tel. En dan is het schoon. Nou, wat er vlak naast onze camper staat hier. Dit is ook wel een beetje het gebied van de hars. En hier zat er nog eentje. En nu is het tijd om afscheid te gaan nemen. Want de slow road die gaan nog even door hier. En wij pakken zo de boot. Morgenmiddag of morgenochtend. Even kijken.
Het is altijd moeilijk om afscheid te nemen. Ja, maar waarom dat is nou? We hebben ons leven gebeterd. We zijn eventjes de olie aan het checken. Koffiestof is nog goed. Nou, top. Olie. Oh, zit prima. Hier, denk ik. Bijna op de max. Maar je ziet het niet echt, maar hij staat niet scherp. Maar het is bijna op de max, dus dat is goed. Oh. Wij gaan rijden richting de boot. Yes. We hadden het plan zaterdagochtend te gaan, maar toen dachten we ineens, ja, als we er zijn en er gaat, kunnen we ook gewoon gaan. Dan is het voor de slaap van de jongens even iets minder. Maar goed, dan hebben we het maar gehad. Anders moeten we morgen heel... eindreisdag, anders hebben we morgen twee reisdagen. Dus moeten we morgen heel vroeg op en daar houden we ook niet van. Dus dan doen we het even lekker rustig aan. En nou, dan, nee, helemaal niet. We doen het vandaag niet rustig aan. We gaan proberen alles in 2,5 uur rijden en dan ook nog inchecken de boot. Dus niet heel rustig aan. We gaan knallen! Zo. We zijn in de haven aanbeland en wij moeten nu weer gaan inchecken hier. Dus we hebben een papierzooi bij ons. Ik ga even melden dat we er zijn en dan... Kijken of het 3 uur wordt, 5 uur of... 8 uur. 8 uur. Of morgen. Ben benieuwd. Dat sowieso niet. Well, here we go. Het is nu 3:30 'smiddags. De boot van 5 uur is geannuleerd. We weten niet waarom. En we moeten hier om 4:30 terugkomen. Want dan kunnen we inchecken voor de boot van 8 uur. Die gaat wel. Dus het wordt een latertje. Ja. Maar daar is de cafetaria. Als die open is. Ziet er dicht uit. Het ziet er open uit van net volgens mij. Okay. Dus ik ben blij dat we ons geld niet net hebben ingewisseld. We gaan even kijken of we daar de camper kunnen laten staan. Ja, ook nog. Oké, dit ging vrij makkelijk en snel. Ik heb eens even iets aan het pakken. Ik wou er blij in. De tickets. Dus nu de douane. Hopen dat het een beetje voorspoedig gaat. Ik ben benieuwd. We hebben verhalen gehoord dat het best even kan duren allemaal. Maar goed, we hebben nog even de tijd, het scheelt. There we go! Doei! De douane ging gelukkig vrij vlot. We moesten alleen een tijd wachten voordat we de boot op mochten. Voor 9:30 en we varen. Het mag even duren. Dus het wordt een latertje. Wisten we al wel, maar dit is wel heel laat. Maar goed. Het is nu al 10:30 in Spanje. Oh ja. Ja, ach. Hi. Nou, het staat er mooi op, Parkai. Bye bye, Afrika. Tot de volgende keer. Nou, de review. Yes. Wat de algemene indruk? Wat zou je zeggen? Super tof land om doorheen te reizen. Heel divers. Ja. Super aardige mensen. Hele afwisselende natuur. Ja, we hebben van hagel tot bloedhit hebben gehad. Dus echt alles wat er tussenin zit. Nou, ik moet zeggen, weinig regen. Half sneeuw. Toen wij in Marokko inkwamen, wat hadden we toen? Ja, toch wel een redelijke cultuurshock. Ja. Het is wel, we hebben natuurlijk langs de kust een heel stuk gereden. Ik denk 1 week of 6, misschien zelfs wat langer. Dat was redelijk toeristisch en ook wel een beetje Europees. Maar ondanks dat hadden we toch wel een flinke cultuurshock. In de winkels staan nergens prijzen op. En je moet over alles afdingen. Behalve opvoeding. Ja. Dus in de supermarkten niet. Dus dat winkeltjes was waar ze eten verkopen niet. Het is moeilijk uit te leggen hoe dat komt of hoe dat voelt. Maar dat is een beetje een gevoelsding, denk ik. Westelijke producten zijn sowieso duurder. Als je bijvoorbeeld granola of chips, dat soort dingen, wil kopen, dan is dat ook in de kleine winkeltjes een stuk duurder. Ja. Ja, daaraan merk je ook wel dat het is echt omschakelen. Alles is anders. Zelfs de dingen die je eet zijn anders. Ja.
Dus dat is wel denk ik een beetje wat de cultuurshock inhoudt. Ook als vrouw was het voor mij wel even zoeken van hoe kan ik me nu hier in Marokko gedragen. En ik weet nog toen we vlakbij Casablanca, bij dat yogaplekje, als je dat nog kan herinneren, aan Lubaba vroeg van hoe, als ik me wil voorstellen aan een man, kan ik hem dan een hand geven? Want ik had geen idee. Maar toen zei ze, ja, als hij een lange baard heeft en een jalaba, zo'n muts op, ja, zeg maar zo'n puntmuts, dan kan je beter gewoon niet doen. Want dat is echt nog moslim. Maar ook een heleboel mensen daar hebben dat losgelaten. En kan je als vrouw ook gewoon makkelijk een man een hand geven om jezelf voor te stellen. Ik denk dat je dat ook wel een beetje terugziet in de leeftijdscategorie. Dat het oudere mensen dat wat meer nog omarmen. En dat de jongere generatie dat wat heeft losgelaten. Ja. Geldt trouwens ook voor de Engels praten. De oudere generatie spreekt moeilijk Engels, weinig. Wel Frans. Ja, als ze spreken allemaal Frans. Ja. En de jongere generatie spreekt ook gewoon allemaal prima Engels. Behalve als je echt het binnenland ingaat. Ja. Daar spreken, als je dan de echte Berbers, zeg maar, die spreken ook geen Frans. Die spreken alleen Berbers, dus dat is handen- en voetenwerk. Ja. Maar ook daar zijn ze gewoon heel vriendelijk en willen ze er altijd met je uitkomen. Dat sowieso. Dus ja, handen- en voetenwerk werkt ook. Het is wat lastiger, maar je komt er uiteindelijk wel. En dan kom je dus uit bij de mensen. Ja. Over het algemeen super vriendelijk, super aardig, behulpzaam. Je moet goed opletten in de winkeltjes of de markten dat je niet een oor aangenaaid krijgt. Maar dat is logisch, wij zijn toeristen, zij weten hoe het werkt. Maar ja, de mensen zijn super vriendelijk, willen alles met je delen. Ook al hebben ze niet zo heel veel, dan nog geven ze het weinige wat ze hebben graag weg. Ja. We waren in Casablanca en daar kwam een, die jongen was denk ik 1,22 op een scooter. Die kwam langs zag ons zitten. En die zei toen gedag en even later kwam die terug. En toen had hij voor ieder kind had hij een KitKat meegenomen. Super laag. Die was hij aan het uitdelen. Maar dat is een klein voorbeeld. Maar we hebben ook yoghurtjes gekregen. Toen ik had betaald voor die reparatie, toen zei die eigenaar, oh wacht even. En dan ging ze snel een winkel en had die toetjes gehaald voor de jongens. Ja. Dat soort dingetjes. En we hebben dan, in McNets hebben we eigenlijk één keer een lelijke ervaring gehad. Dat heb je in de vorige vlog kunnen zien. Maar dat was echt een eenmalig iets. En dat, Ik denk ook dat dat wel een beetje te maken had met de uitgelatenheid van het suikerfeest. Ja, gewoon baldadig. Ze noemen het overigens geen suikerfeest in Marokko. Iets met drie woordjes. Maar in Nederland willen ze dat ook gaan invoeren. Eigenlijk, omdat suikerfeest vinden ze niet zo'n fijne naam, las ik. Maar ik weet even, terzijde. Hoe het heet, maar niet zo. Maakt ook niet uit. En de jongere was heel wisselend langs de weg. Langs de weg kreeg je een duimpje omhoog, soms kreeg je een middelvinger. Heel af en toe. Ja, over het algemeen de kinderen ook allemaal zwaaien. Heel enthousiast. Vol bewondering en enthousiast. Ja. Heel af en toe niet. Inderdaad, dat je een middelvinger kreeg of een kind wat naar zijn kruis greep. Ja. Wat we daar, of tenminste als ik dan voor mezelf spreek, wel van geleerd heb van de bevolking in Marokko. Dat wij, zeg maar, ons geluk een soort van ophangen aan het materialistische. In het Westen identificeren we ons echt met wat je hebt, een groot huis. Ik wil niet iedereen over een kam scheren. Lang niet iedereen doet dat, maar dat is wel over het algemeen de standaard in Nederland. Je rijkdom wordt afgemeten aan de grootte van je huis, de grootte van je auto, hoe vaak je op vakantie gaat en dat soort dingen. En dat is, in Marokko dachten wij eerst van, nou, die mensen die hebben helemaal niks. En ja, dan ga je daar uiteindelijk vanuit je westerse blik, zeg maar, ook aan koppelen dat ze dan misschien niet gelukkig zijn. Maar die mensen zijn op een hele andere manier gelukkig. Ja. In de zin van gelukkig zijn met dat ze op zondag ergens in de mooie natuur met z'n allen zitten te eten. Ja, ze zitten op de grond, maar ze zijn wel met z'n allen bij elkaar. Ja. Ze hebben te eten en ze zijn gelukkig daarmee. Dus je hebt helemaal niet zo heel veel nodig om gelukkig te zijn. En al dat materialistische wat er in Nederland heel veel is, is niet nodig. Dat is voor ons wel een hele mooie les geweest. Ja. Wij dachten ook in het begin van, oh, er is zoveel armoede hier. Maar toen gingen we later goed kijken. Dachten, ja, het is helemaal geen armoede. Maar ze zei, het is gewoon allemaal wat primitiever dan we eigenlijk gewend zijn in Nederland. Of misschien heel Europa.
Want alles gebeurt daar met de hand. En alles is handwerk. Omdat ze gewoon ook zelfs de landbouw... Heel veel ambacht nog. Ja, echt heel veel ambacht. En ze zei, ja, dat is gewoon anders dan we gewend zijn. Maar ja, is het dan armoede? Nee, zeker niet. Wat ik ook mooi vind is... Onze achterbumper, die is gemaakt. Die hing echt... Nou, dat hebben jullie waarschijnlijk gezien. Die met duct tape aan elkaar. Ja. Letterlijk. En ze hebben hem daar gewoon gemaakt. En ze hebben daar 3 dagen over gedaan. Want dan moest het weer drogen. En dan kwamen ze weer terug. Maar in Nederland hadden ze waarschijnlijk gezegd... We doen er een nieuwe bumper op. En hier doen ze het met wat er is. En dat vind ik ook wel heel mooi vanuit duurzaamheid, zeg maar. Dat je niet meteen zo'n hele bumper eraf haalt. Maar het gewoon maakt. Ja, vond ik wel heel tof. Ja, zeker. Dan de wegen. Wisselend. Je hebt tolwegen, die zijn helemaal prima. Mooi, ja. Breed, 2 baans. Die heb je vooral gewoon hard rijden. Die heb je vooral aan het begin van Marokko. Ja. En hoe zuidelijker je komt... Hoe slechter de wegen worden. Hoe slechter. Ja, dat geldt inderdaad voor de kust, maar ook landinwaarts waren ze eigenlijk ook wisselend wel. Het zuidelijkste puntje waar wij geweest zijn, dat waren die gekleurde stenen, die rotsen. En dat is ook echt by far de slechtste weg die we tot nu toe ever hebben gehad. Daar niet alleen in Marokko, maar overal. Daar moesten ze echt stapvoets rijden, werden gewoon ingehaald door fietsers ook en zo, omdat het zo slecht was. Ja, de putdeksels die waren niet verzakt, maar de rest van de weg wel. Maar dat was zo hoog dat je daar dus niet overheen kan met een camper. Dus het was echt... Zigzaggen. Ja, het was slecht. En van die hobbeltjes. Ja. Maar heel wisselend. Over het algemeen heb je wel asfalt. Alleen dan is het de vraag, hoe breed is de weg? Soms is die anderhalf baan, zeg maar. Vaak ook wel gewoon 2 baans, wel smal. Waar zitten de gaten? Ja, waar zitten de gaten? En soms dan is het gewoon 1 baan. En dan is het aan de beide kanten is het allemaal aan het afbrokkelen. Ik denk dat het ook gewoon met die warmte, anders echt dat gewoon niet te doen is daar zo. Ze waren echt wel ook veel aan de weg aan het werken. Dus ze doen echt hun best om de wegen echt weer te verbeteren, goed te houden. Maar het, En iedereen rijdt daar. Qua verkeersregels is het vooral kijken wat de ander doet. Ja, het is heel erg wennen als je in het begin... Ja. We wilden ook geen steden rijden in het begin, omdat we echt dachten, oh, dat gaat nooit goed komen. Maar uiteindelijk hebben we het wel gedaan. Ja, het is niet zo spannend, maar je moet weten hoe je het moet doen. Ja, en het voordeel is omdat iedereen eigenlijk... Het lijkt of iedereen maar wat doet, maar daardoor is iedereen wel heel goed aan het kijken. En iedereen let op en er gebeuren gewoon geen ongelukken. Ja, iedereen let op elkaar. Ja. Ik had ook in het begin... Ze toeteren daar veel. En in het begin zat ik dan meteen... in Nederland vooral ook, als er getoeterd wordt, is het meestal niet goed. Maar hier is het gewoon van, let op, ik ga je inhalen, dus ik kom eraan en ik laat het even weten. Ja, afrekening. Dus het is gewoon heel onschuldig en rekening houdend met elkaar. Ja. Maar ze kijken gewoon heel goed. En het is ook de kunst om je camper in ons geval langzaamaan door te laten rijden. En dan zien ze ook wat je gaat doen en ze passen daarop aan. En ja, er zijn veel auto's overal en nergens. Maar zolang je goed blijft kijken, rekening houdt met elkaar, is er geen probleem. En ook paard en wagen heb je af en toe op de wegen. Of auto's die midden op de weg stilstaan. Goed vooruit kijken, vooral op de rechterbaan. Ja. Of werkzaamheden die echt uit het niks beginnen. Of een putdeksel waar een hekje omheen staat omdat die waarschijnlijk net gemaakt is. Of omdat die gevaarlijk is. En dat is dan ook uit het niks midden op de weg. Ja. Dus je moet wel echt goed ver vooruit kijken. Ja. Kijk, ze zitten. Ja, lekker hoor. Even zitten. Ik kreeg een lamme arm, dus we even gaan zitten. Ja. Ja. Maar de campings dus. Ja. En in combinatie daarvan ook een beetje veiligheid. Nou ja. We hebben ons eigenlijk geen moment onveilig gevoeld in Marokko. Heel fijn land. Nee. In eerste instantie vond het een beetje spannend. Dus daarom zijn we ook met 2 andere gezinnen gaan reizen. Hadden we al vooraf besloten. Had achteraf geweest misschien niet nodig geweest. Was ook wel gezellig. Ook wel intens. Maar qua veiligheid was het denk ik niet echt nodig. Zeker niet omdat we redelijk veel campings hebben gestaan. En dat is gewoon prima. Ja, qua veiligheid niet. Maar qua dat het gewoon leuk was om samen te reizen wel. Ja. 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 De campings. Ja, je moet niet verwachten dat het campings zijn zoals wij gewend zijn hier in Europa. Nee. Het zijn plekken waar je... kan staan, zeg maar. Er is uitzonderingen daar gelaten natuurlijk. Ja, er zitten hele mooie bij.
Het is over het algemeen, hebben ze wel overal de mogelijkheid tot stroom. Die is niet overal even constant. Soms is de spanning te hoog, soms te laag. Te laag. We hebben ook een keer gehad dat het heel laag was. 170 watt of zo. En dan deed de waterkoker er bijvoorbeeld heel lang over. We hebben om gas te besparen, hebben we een waterkoker gebruikt. En dan gingen we veel aan de stroom. Maar uiteindelijk was het niet echt nodig geweest. Want we hebben gewoon een gasfles gekocht daar. En die paste prima op ons systeem. Ja. Dan ben je zoveel goedkoper uit dan dat je iedere keer aan de stroom gaat staan. We hebben een LPG-installatie en met een buitenvulpunt. En dat hebben ze daar sowieso niet. Nee. Maar toen kwamen we dus daar erachter dat je gewoon de aansluiting hetzelfde is. Dus we konden gewoon één fles ontkoppelen en een Marokkaanse fles erop is net zo groot. En dat werkte perfect. En die gasflessen die kosten in aanschaf dan €12. En om hem dan weer te laten vullen €4 of zo. Dus dat is echt nagaande dat je per dag betaalde je aan stroom soms 2 euro. Nee, 2-3 was het meer. 2 of 3 euro. Nou ja, dan heb je binnen twee nachten heb je zo'n hele fles eruit. Ja. We gaan van de hak op de tak. Maar de campings, vaak hebben ze wel een douche. Als je geluk had, heb je lauw water. Als je heel veel geluk had, heb je warm water. Als je nog meer geluk had, had je ook nog goede druk. Ja. En ja, dat is echt een handjevol wat we dat hebben meegemaakt. Dat we echt een goede douche hebben gehad. Moeilijke combinatie. Ja. Ja. Vaak hebben ze een zwembad, de campings. Dat is ook lekker. Zijn over het algemeen niet verwarmd. Nee, maar daar moet je even aan wennen en dan is het prima. En sanitair is redelijk. Niet echt de Europese standaard, maar het is te doen. Maar goed, die heb ik alles aan boord ook. Dus het is over niet het nodig. Algemeen schoon. Het is hier en daar verouderd. Een beetje stuk misschien. Maar van het functioneert. Ja. Vaak ook nog van die hurktoiletten. Ja, ook nog. Ja, maar goed. Maar altijd wel gewoon vriendelijke mensen. En er is... En leuke prijzen. Altijd, de prijzen zijn ook meestal echt betaal je tussen de 10 en de €12 op zo'n camping per nacht. Ja, 8. Tussen acht ook wel. Het lag een beetje aan wat voorzieningen en waar die lag. Maar... Ja, als we daar een camping hadden van €15, vonden we dat duur. Ja. Nou, ga hier maar zo. Nee, dat is niet waar. We zitten nu ook op 10. Ja, maar hier heb je geen voorzieningen, geen zwembad. Nee, je hebt hier natuurlijk helemaal niks. We kunnen hier staan. Ja, dat is het. Dus ja, wat dat betreft, vrijstaanplekjes hebben we wel gehad, maar 2? Misschien wel 3. Wat meer, maar Imsouane bij de apen. En het restaurant met die hele slechte nacht. Ja. Ik denk dat we wel nog wel wat meer hebben gehad, maar over het algemeen ook wel te doen. Zeker als je met meer bent. Ik sprak iemand anders bij een camping later en die was weggestuurd door de politie omdat hij daar in zijn eentje stond. Dat mocht niet van de politie, maar ze mochten er wel met meerdere campers, had hij er mogen staan. Ja, dat mocht het wel. Ja. Vanwege de veiligheid was dat ook. Ja, dan zijn we nog even een heel andere setting. We bedachten ineens, we hebben nog één ding nog niet behandeld. Wat eigenlijk wel behandeld had moeten worden. Ja, wat wel een groot deel is van Marokko, of reizen in Marokko. Anders dan heel Europa. Ja. En over de waar wij zijn geweest. En dat zijn de zwerfhonden en de zwerfkatten. Die zijn natuurlijk heel veel. Ja. Maar... Je hebt er niet echt last van. Onze hond is gelukkig heel tam en die vindt het allemaal prima en maakt het allemaal niet uit. Ja. Ik denk wel, als je een nieuwsgierige hond hebt of een hond die niet zo lekker met andere honden overweg kan, dan kan het wel vervelend zijn. Dat kan wel echt een dingetje zijn, denk ik. De meeste zwerfhonden zijn heel schuw. Ja. Dus die zullen ook wegrennen van een hond die toenadering zoekt. Maar je hebt ook honden in de binnenlanden die wel echt dingen bewaken. En iemand die had wel eens, die had dus zo'n hond die heel aanvallend is. En die had zijn hond en een straathond uit elkaar getrokken. Ja. Maar over het algemeen, onze ervaring is prima. Ja. Ik ging ook altijd, als ik Phoebe ging uitlaten, ging ik sowieso dan als het nog licht was. Zodat je dan dat... Wat rustiger was, want dan s'avonds kwamen ook al die honden tot leven. Die begon overal te blaffen en te doen. Ja, je merkte wel s'avonds, dan namen de honden de straat over. Ja. Waar de overdachte mensen dat doen. En dan waren zij wel de baas. En ja,
dat is niet erg, want het is niet zo dat ze aanvallend zijn dan of zo. Totaal niet. Maar, nou ja, wij waren dan liever binnen. En ja, ze gaan er anders om met dieren. Dat ja. hebben we ook nog niet en dat behandeld. En dat vond ik wel ook wel echt lastig, zeker in het begin. Ja. Je ziet er langs de kust worden de dromedarissen, de kamelen zijn er niet, alleen dromedarissen. Camels, zo noemen ze ze wel. Maar die worden daar wel echt slecht behandeld. In het binnenland is dat niet zo, daar worden ze echt goed verzorgd. Ze zien allemaal netjes uit en krijgen lekker de vrijheid en krijgen goed te eten de hele dag. Ze worden niet allemaal slecht behandeld langs de kust. Nee, niet allemaal. Er zitten maar ook goede tussen. Maar we hebben ook wel echt dingen gezien dat er met stenen naar dieren gegooid worden. En ja, dat naar soort paarden dingen. En dromedarissen. Ja, dat ja. was echt niet oké. Maar ja, ja. het en gebeurt ook, daar. Ja, en dat geldt dan ook voor in die grote steden heb je al die paard met wagens. Ja, wij hebben dat in McNess gedaan. Maar achteraf heel veel spijt van dat we dat hebben gedaan. Want dat paard werd ook echt slecht behandeld. Echt heel zielig. Maar ja. Ja, dat was niet oké. Maar ze hadden daar een paardje staan. Ja. En die was heel mooi en heel goed verzorgd. En wij dachten, nou, dan kan het wel. En dan krijg je uiteindelijk van achter een hoekje een ander. Ja, heel. Goed, toen hadden we uiteindelijk alsnog kunnen zeggen, nee, dit doen we niet. Maar ja, we waren zo flabbergasted dat we dachten, wat gebeurt hier allemaal? En toen lieten we het gebeuren. Ja. En ja, ze gaan daar anders om met het is niet zo dat ze vanuit hoe ik het nu zie, na 3 maanden Marokko doen ze wat ze kunnen met de middelen die ze hebben. Ze hebben gewoon geen geld om een heel hek om een stuk grond heen te zetten. En daardoor beperken ze de bewegingsruimte door de poot, voorpoten bijvoorbeeld aan elkaar te binden, zodat ze nog wel kunnen lopen, maar ze gaan niet meer zo hard. Ja, dan zou je kunnen zeggen, waarom doe je een ezel of een paard dan niet, of een paard hebben we niet gezien, maar ezels nee. wel. En doe met een halter om met een touw en zet je die vast aan de grond. Ja, weet ik niet. Dat doen ze niet. Maar over het algemeen proberen de meeste mensen vanuit hun mogelijkheden wel echt goed voor hun dieren te zorgen. En ja, ze zijn daar ook nog afhankelijker van dieren. Ezels worden voor karretjes gespannen omdat ze gewoon niks anders hebben dan dat. Ja. Ja, ik vond dat zielig. Maar ik zie ook vanuit hun kant dat het nodig is. Dus ja. Ja. En we veranderen er ook niet zoveel aan. Dat is dan ook de andere dat kant. Dat dus, ook nog, ja. Ja. Nou, ik denk dat we zo alles wel hebben gehad met de review. Ja. Dus ik ben wel heel benieuwd. Na het kijken van al onze vlogs, denk je nu anders over Marokko? Of denk je van, nou, daar wil ik ook heen? Of denk je van, nou, mij niet bellen? Laat het even weten. Daar ben ik wel heel benieuwd naar. Want wij wisten er eigenlijk niks van. We waren een beetje sceptisch. Of nou, we wisten niet zo goed wat nou, we moesten verwachten. Ik was vooral nieuwsgierig. Ja, dat ook. En het is me echt 100% meegevallen. Superleuke ervaring, ja. Ja. Je kunt alleen maar aanraden. Superveel levenslessen. Ja. Kunnen we nog een hele vlog aan wijden als we zouden willen? Gaan we niet gaan doen. Gaan we heel erg de diepte in. Maar laat even weten in de comments. En dan ben ik benieuwd. En vond je het nou een leuke vlog? Duimpje omhoog natuurlijk. En abonneer je op ons als je dat nog niet hebt gedaan. Vind en dan leuk. Vinden we heel leuk. Zie en dan zien we je volgende week weer. Doei. Doeg. Dag, Zoe. Doei. Doei.